De stakings beginnen van de morgen aan de poorten van de bedrijven. Maar van zo'n uur af komt elke niet bij elkaar in restaurant de Koningshof op het Jereveen om met de vakbonden over de staking te praten. De werknemers hebben duidelijk haar nocht. De staat is op rooftocht. Dat maakt het helemaal niks uit. Dus wat dat betreft helemaal geen aardigheid meer om wat te doen. We staken nou goed, maar ik ben best bereid om de volgende keer weer mee te doen. Als de werkjouwers net beter onderhandelen, dan zal we nog een keer moeten, ja? Nevens de vakbonden binnen de acties noodzakelijk. Werkjouwers zo'n misbruik maken van de crisis om de leen leeg te houden en de werkbetingsten te verminderen. We zouden natuurlijk altijd al van die onvechtingen om de CEO uit te klaaien. Maar nu, denk ik, is de tijd riep onder het mom van de crisis. Daar rond een 4 jaar ben we achteruit gaan. Dus er is ruimte voor verbetering. Het gaat hier gewoon op de CO-verheging en een relatief lege CO-verheging, maar die moet er dan wel komen en net eronder terug. Werkjouwers binnen ongelukkig met de acties. Ze vinden ze net nedig en ik verkeerd in deze dreigtijden. Om de CO-onderhandelingen af te sluiten hebben we delegaties van werkgevers en werknemers. Die horen met elkaar te praten. Op dit moment is de CO afgelopen en vakorganisaties die hebben geprobeerd nu dan met bedrijven bedrijfsovereenkomsten af te sluiten. En als we dat niet doen, gaan ze staken. En ja, ik vind toch echt dat ze aan tafel horen zitten. Daar hebben we ze ook toe opgeroepen. Dat weten de werknemers, dat weten de vakorganisaties. Maar desondanks wordt er gestaakt.